Wil je deze aan Peter Hornet geven? Laat me los, want wij moeten door. Nee, maar ik mag met jou even overleggen. Ja, je moet er overheen. Nee, ik heb geen tijd om te overleggen. Je moet er omheen. Wacht even Jan, wacht even. Kan je Peter doorgeven dat zijn porto in de bezemboot ligt? Ja, de porto ligt in de bezemboot. De porto ligt in de bezemboot, is dat correct over? Ja, Tom van de bezemboot heeft zijn porto. Jan, wij komen er nou aan. We zijn bijna op het Slettermamaar en dan gooien we het gas erop en dan ben we er. Jo? Ja, hou vast jongens. Wat is je belangrijkste taak? Veiligheid op water. Voor de deelnemers. Ja, wij zitten wel goed, maar dat zijn ranke bootjes. En nou, juist de media, dus op een Slettermamaar. Nou, dan ben wij dus eigenlijk degene met de wedstrijdleider die zei van het is net vertrouwd, we dat net. En het wie ik net vertrouwd. Dus wij zijn er even op geweest en dat is een hele goede beslissing geweest. Nou ja, de laatste is weg, hè? Ja, de eerste twee zijn al op de luts. Oké, op een luts al. Ik ben balk al deur. Ja, hij blijft hier. Ja. En dan ga ik door naar de rondweg. Zodra de eerste er is, meld ik die en ik neem een stuk of hoeveel in? 10. 8 à 10. Ja. 4 hebben nummer 1 die vaart voorop. Die houdt dus de snelle jongens echt in de gaten. Nou, dat zijn er een stuk of 4, denk ik. Die aardig om elkaar weer binnen. Dan komen er weer 4 achteraan. Die houdt de tweede boot in de gaten. En achter de tweede boot varen er ik weer 4 die er in de gaten houdt. Dus er heeft altijd een veld van 10. Vooruit 5, achteruit 5. Dan komen we er weer 5 en die ben van de orenrubberboot die daar weer achter vaart. Dus uiteindelijk hebben we elke keer blokken van 10. Zodat we het hele veld doorheen kennen en dat als er wat gebeurt, dat we er dan zo rap al bij zijn. €4, €4. Jo, kan je een beetje naast de vaargeul gaan varen? Beetje naast de boeien. Dankjewel. Johan, zeg het maar. Op de morgen staan wel aardige golfjes, vooral in het begin. Dus even goed schuiven met de boten, met de begeleidingsboten. Dat er in ieder geval altijd bij een groepje een boot is. Wat ben je mooi voor dit? Doei. Van de morgen betiet. Het hele Solar Circus is in Sleert. Van de 40 deelnemers zijn er nog 32 in de race. En die moeten al hier te wetter. Het Marnecollege van Balzert vaart naar de thuisbasis, maar eerst moet de hele toer nog terug de BM. De luts en donkere hoeken. Weinig zinnen. We hopen dat het lukt. De accu zit helemaal vol en de luts is aardig in het begin van de etappe, dat scheelt. En ja, dan zou we zien of we daar wat goed terugkomen. De Solars kennen van start onder ideale omstandigheden. De zinnen die skient omraak. Joet gaat de route eerst over een liedstukje van de Slettermamaar in de richting van Balk. Het is de langste etappe Joet van Sleert naar Balzert, maar een tussenstop in Warken. Maar eerst dus over de donkere luts. Balk is ook de thuisbasis van het Andela Solar Team. We treffen Sjoerd Andela in zijn loods. Juster zitten ze nog volop in de race, maar vonden uit maar pech.
Dat ik daar weer eigenlijk fiesta let klaar met de boot en dan is alles net grondig uittesten. En dan rol je dus altijd als een boot klaar is, dan heb je toch nog een periode van optimaliseren om alles zo goed mogelijk te doen. En ik om de kinderziektes eruit te halen. Ja, en die tijd hebben we deze keer net. Hey, hoe twee hier is er weer een zinnenboordrace? Ja, we moeten proberen daar wetten te doen. Nou. In Hilpen juggen we dan de nummers 2 en 3. Eerst is het team van de TU Delft op nummer 2. Ze willen heel graag de topklasse winnen. Daarachter de winnaar van Juster, de Private Energy van Ljouwert in de Wjukboord. Maar in Warkum treffen we dan de winnaar van de eerste etappe van Joert. Het is trouwens een kopie van de Private Energy, de nummer 2. Een winnend ontwerp dus. Ik zie achter u trouwens een nummer 2 aankomen. Buitengewoon. Dat is een goed bericht, want dat is namelijk Gerard van der Schaar en die heeft ook deze boot gebouwd. Dat is uw teamgenoot, hè? Dus dat is, het is geen teamgenoot, het is een concurrent. Maar het is wel leuk dat hij er nu aankomt. Dus daar ben ik bijzonder blij mee. Want het boot komt wel uit dezelfde fabriek, zeg maar. Ja, dezelfde fabriek, dezelfde mal. Geweldig Gerard, goed zo! Hij is geheel in trance, zo hoort het ook. Anders lukt het niet. En neem een hele snelle boot, maar deze ook. Dus daar maakt het de wedstrijd zo leuk. Maar ik heb uw geheime wapen gezien. De sokken. Ja, klopt. Sokken die zelflozend zijn, dat heeft een groot voordeel. Het water loopt er onmiddellijk uit. Dus, en dat is met het schip ook zo. Dus nee, allemaal helemaal prima. De achtervolgers binnen dan nog in Hielpen. Het verschil maar de top is dus grut. De Gourings wint ik de tweede etappe van Joert en de Private Energy valt uit. Check voor de complete uitslag op de site van de Solar Challenge. Mij? Dit is het Chinese team. En ik ben de adviseur. En hoe is dat? Hard werken. Maar wel leuk. En elke avond Chinees eten. Hè? Kijk! Dan gaat hij achteruit slaan daar. Kijk. Ho, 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 dat doet hij niet. Ja. Hello, the people of Rusland. Hello. Hello. Thank you. Thank you. Hoe ging de race uit? How did the race go? 卢凯，你告诉他们这个比赛，就是今天这个比赛情况怎么样？今天的话，天气比较糟糕的，因为太阳光不是太充足，所以说呢，船跑得还是比较慢，再加上风比较大，浪也很大，船的话不怎么好操控，比较危险。The weather today is not very nice, and the waves in the river is so big. Yeah. And a little dangerous for the skippers. Okay. I'll translate. Het weer was niet zo erg goed. Dat hebben we ook gezien met z'n allen. Er stond veel wind, daardoor grote golven. En hij vond het een beetje gevaarlijk, al die grote golven. Ze zijn buitengewoon vriendelijk. Het enige is, nou, je hebt gehoord, zijn Engels is niet fantastisch. Dus het communiceert soms wat moeilijk. Maar hij doet zijn best. En zoals we nu hebben, dan heb ik een tolk en een interview en dan gaat hij een foto maken. Een absolute topplaats zit er niet in. Maar ze komen zeker bij de top 5. En dat vind ik onder deze omstandigheden vind ik al heel knap. En ondertussen ben je al weer verdwenen, hè? Ja, ze zijn weer verdwenen. Want ja. Dus